Liefste dappere leeuwinnen en leeuwen, Gino terug van Friends for Truth. Eerst en vooral een praktische opmerking. Je gaat wel horen naar mijn stem. Ik heb het weer de zoveelste maal een bronchitis opgelopen na de protestmars dat ik meedeed in Brugge. Dus vorige week zondag heb ik dus, ja, het is ongelooflijk bij mij, mijn luchtwegen zijn zo gevoelig, zo zwak. Maar goed, niks aan te doen. Dus vandaar dat ik eigenlijk op een bepaald moment terug misschien wel in een hoestbui kan verzeilen en waar dat ik eigenlijk niet veel kan over helpen. Dus het is gewoon een kwestie dat jullie het weten op voorhand dat ik terug verzeild ben in de zoveelste bronchitis in mijn leven. Maar goed. Wat we vandaag een keer gaan doen is terug Craig Hunter van USA Watchdog. Hij is een vroegere CNN journalist in feite die volledig onafhankelijk gegaan is en volledig dus de echte waarheid probeert te brengen. En terug vandaag in feite in een laten we zeggen, in een gesprek met Clif High. Clif High, die, zoals dat je weet, waar ik niet altijd mee alles akkoord ga, maar toch vind ik wel dat hij altijd een hele goede klankbord is. Aan de ene kant dat hij toch ja, bepaalde waarheden of bepaalde zaken toch, laten we zeggen, ongezouten naar ons brengt. Voilà, we gaan ermee starten zoals steeds. Ik kan niet zeggen dat ik het volledig ga volgen, het gesprek. Het is nogal een lang gesprek, maar we gaan zien hoe ver dat we geraken. Zoals altijd, je weet dat, zet ik altijd de link van de originele video onderaan, waar je gewoon kunt opklikken en zodoende rechtstreeks het gesprek kunt gaan volgen wanneer je wilt. Voilà, we gaan het scherm delen. Daar is onze Craig Hunter. En we gaan ermee starten, mensen. Watchdog.com. Say data analyst, and I laughed because I was just thinking of some of the correct calls. On election night, I've said this before, in 2016, he said Hillary Clinton would go missing. I don't know what that means. Well, she went missing. He also, early on, this is one of his predictions, when they were going to go door to door and they were going to, make you get this vaccine. He went, no, that's not going to happen. That'll be over before you know it. Sure enough, it was. He also was an early adapter to Bitcoin. Sorry, I got a little bit of a cold. Early adapter to Bitcoin and bought it when it was, I don't know, nothing. He's had many, many correct calls, and he's back to talk about money and big predictions there, and also the failing narrative on the vax, which is another big call that he said was going to happen. That is the Clif High. Clif High, thank you very much for joining us today on USAWatchdog.com. Sure, Greg, no worries. Well, let's start with the Boris Johnson, who just threw in the towel on vax mandates, work requirements, mask mandates, the whole deal. Dus ik ben blijkbaar met UK, Boris Johnson. Ik heb dat dus ook op mijn kanalen overal geplaatst, maar ja, heel veel andere mensen ook. Dus de officiële, laten we zeggen, toespraak in het parlement een aantal dagen terug van Boris Johnson, waar dat hij aankondigt dat inderdaad voor de UK, maar ook voor Schotland en dan Ierland heeft ook gevolgd in feite dan, eigenlijk niet hetzelfde uiteraard, maar een andere regering natuurlijk, maar ze ook gevolgd hebben. Dus dat eigenlijk alles wat dat te maken heeft met verplichtingen compleet gaat wegvallen. Dus mondmaskerverplichting weg, vaccinatie verplicht weg, verplichting van, laten we zeggen, distancing weg. Allee, kortom, heel die interessante betiek van onnozele regels in feite, dat ze op ons gelegd hebben, zou daar volledig wegvallen. Dus we gaan daar nu eerst over praten. They know it's falling apart. I mean, this is something you predicted as well, that this whole thing would fall apart. Give us an update on the failing vax CV-19 scam. Dus wat zegt Craig Hunter nu? Hij heeft daar natuurlijk gelijk in. Het is, we gaan eerst een keer even terugkomen voor de mensen die dat niet zouden gehoord hebben. Dat is denk ik een week en een half geleden ongeveer. Heeft de WHO, dus de World Health Organization, dus de slechterikken bij uitstek in feite, maar die zogezegd onze wereldwijde gezondheid moeten verzorgen. Dus hebben daar een afkondiging gemaakt, dus dat in feite de vaccinaties, ik ga nu nog één keer dat woord gebruiken, maar de inentingen
in feite het volledige boostersysteem, het immuunsysteem dat we natuurlijk meegekregen hebben, dat in feite daardoor kapot gemaakt wordt. Zelfs al van de eerste en de tweede inenting in feite zijn er al zeer zware nadelige gevolgen, even hebben ze gezegd. En zeker boosters zijn uit een boze. Dus dat komt eigenlijk van de duivel zelf. En dan EMA is de European Medicine Agency, dus ook een beetje de CDC van Europa, zou je kunnen zeggen, hebben dan ook daarop gevolgd met dezelfde statement. Eigenlijk, ja, ze doen dat altijd, dat is kopieconform. En dan eigenlijk, dat was een week en een half terug, had ook de UK government, dus de officiële site eigenlijk, en de officiële, laten we zeggen, organisatie voor dus UK in feite, ook hetzelfde statement uitgebracht. En x aantal dagen later hebben we dan die toespraak gehad van Boris Johnson. Maar het is niet alleen daar, het is ook in Tsjechië, het is in vele, laten we zeggen, momenteel, eigenlijk de een achter de ander momenteel, gebieden waar dat is eigenlijk de narratief van, laten we zeggen, alles wat te maken heeft met die zogenaamde virus en die zogenaamde zaken die we allemaal zouden moeten doen, dat eigenlijk volledig in elkaar stuit. Maar dat is logisch ook. En nu is het dus eigenlijk interessant, want nu gaat natuurlijk, het is dat Craig Gunter vraagt aan Clif, ja, leg ik eruit, wat gebeurt er met die narratief? Je had dat al aangekondigd, ja, een tijd terug, Clif, dat volledig in elkaar ging donderen op een bepaald moment. Ik denk dat hij ongeveer gezegd had, nu, ik denk dat de 1 februari had gegaan, maar goed spreekt geen rol, dat dus in elkaar ging vallen. Dus we luisteren nu verder naar Clif, wat dat hij daar nu over te zeggen heeft. It's breaking down in all the peripheral countries. We're seeing Czech Republic, Bulgaria, all these various small republics in the eastern part of Europe throw off all of the COVID restrictions. As that narrative, it was one of those things where it all had to be solid or it would automatically break down. Because if you have one area where ivermectin worked or people that didn't get the jab, didn't get sick, something like that, it would stand out in sharp relief. And so since the powers that be that were pushing it, they reached a certain point where they realized they were not going to be able to get over a threshold that would allow them to sustain this. And they started going into a strategic retreat. Personally, I think the strategic retreat was decided upon a couple of months back, and we started seeing the effects of it about a month ago. And it will continue. We'll see more and more countries will abandon all of this, roll back all of the measures, and so on. They're basically, the whole narrative is going to crumble. As I said, as I forecast, it'll take about 3 weeks for the majority of it to break down. There may be some routes that try and sustain some form of control, and it's just not really going to wash. We have the example of many countries where people are very irritated and they're taking their government to task on these kinds of issues. Now that everybody realizes that it was a depopulation agenda at its core. Yeah, I think Boris Johnson, I don't know how the United States and Canada are going to have to follow after that. Are you right? Australia and New Zealand, etc. Nu dat Boris Johnson natuurlijk de UK dus de voorhoede genomen heeft als grootland eigenlijk, zal uiteraard, zegt Craig, ook de USA, maar USA, ja, het constitutioneel, dus de Scotus heeft in feite een uitspraak gedaan dat alle mandaten dat Sleepy Joe wilde doorvoeren, in feite, dat is al een week terug, denk ik. Ja, het gaat allemaal zo snel. Ik kan me messen hier misschien een week en een halve week. Ja, laat het dan zeggen, tamelijk recent zijn die dus van tafel geveegd. Dus dat is in feite onwettelijk verklaard geweest door SCOTUS. De Supreme Court in feite van Amerika. Dus dat is van de tafel. Dus ook daar is Sleepy Joe gewoon in het zand moeten bijten met zijn zogenaamde verplichting dat hij wilde doen. En dus zegt Clif, zoals dat eigenlijk al aangekondigd dat maanden terug, zal dus nu inderdaad USA, Canada, Australië, ja, nog andere landen uiteraard volgen uiteraard en ook alle verplichtingen stopzetten.
can't sustain it when it crumbles around the whole world. Even in Australia now, they're saying, oh, hey, we can have airplanes come again, you know, international travel and this sort of thing, right? So it's breaking down. And the Ja, dat wist ik zelf nog niet. Dat heb ik zelf, ja, omdat ik een beetje ziek ben ik een paar dagen eigenlijk niet veel bezig geweest met niks eigenlijk. Alleen een beetje hier en daar met prioriteiten, maar voor de rest eigenlijk niet echt andere zaken. Dus ik hoor nu van Clif eigenlijk dat hij zegt dat Australië, waar dat we nog maar juist natuurlijk heel die zaak hebben van hoe noemt hij dat nu, die tennisser Djokovic, die eerst mocht komen, dan vloog hij in een hotel, dan mocht hij niet meespelen, dan mocht hij wel meespelen, dan mocht hij weer niet meer meespelen, dan is hij weer buiten gezet geweest. En een paar dagen later horen we nu dat er dus, ja, van Clif hoor ik het nu eigenlijk samen met jullie, dat hij zegt dat er dus nu gezegd wordt door de Australische gouvernement in feite, regering eigenlijk, dat eigenlijk nu ja, vliegtuigmaatschappijen terug vrij mogen landen zonder problemen. Dus, allee, ja, we weten dan nu eigenlijk al maanden dat er dus een panische angst is bij de kabal. Dus ze weten echt niet meer, ze lopen, ja, zoals ik het zo zoveel gezegd heb, met die, weet wel, ik ga niet meer herhalen, met die kip zonder kop, die dus afgesneden wordt en die nog waar rondlopen in feite. Ja. En daar zit het te spartelen in feite, of de draak waar hij de kop afsnijdt en waar hij nog zo wat zit te spuwen, te vlammen en van alle soorten te doen. Maar eigenlijk, ja, zijn kop is eraf, hij weet eigenlijk niet meer goed wat hij doet. Hij slaat aan alle kanten, maar ja, dat kan natuurlijk wel nog altijd veel kwetsuren en veel zaken, ja, aandoen aan de mensen natuurlijk. Maar hoe dan ook zijn ze verloren. Ik bedoel, als je geen kop niet meer hebt, dan is het gedaan met je. The real horror is yet awaiting us, and that's when all of the people that have been harmed infections harm and have the natural emotions that will accompany that. Ja, nu spreekt hij over iets anders, waar dat er al veel andere analisten ook over gepraat hebben. Want Clif High heeft er al verschillende malen over gepraat de voorbije maanden, waar dat hij ziet op een bepaald moment, en ik vrees daar ook voor. Ik heb dat al tegen vele mensen gezegd. Misschien zelfs al een keer op een van mijn filmpjes. Ik weet het niet meer, mensen. Ik weet niet wat ik kan wel zeggen, niet zeg. Het komt erop neer in feite. En ik ga ook niet meer mijn eigen filmpjes altijd gaan bekijken natuurlijk. Ik heb daar geen tijd voor. Dus het komt erop neer in feite dat ik ook verwacht. En dat zegt hij, dat is de real horror. Dus de echte horror dat we eigenlijk gaan zien in de komende maanden. Dat is eigenlijk van de mensen, wat zij de normies noemen, wat ik meer de gehypnotiseerde mensen noem. Anderen noemen dat slapers, anderen noemen dat dan nog met andere, minder verkwikkelijke namen. Maar het speelt geen rol hoe dat je het allemaal noemt. Het komt erop neer de mensen die eigenlijk op dit moment eigenlijk niet echt op de hoogte zijn van de echte situatie. Die dus eigenlijk in die situatie meegaan met die inentingen en met al die toestanden. In feite kinderen laten inenten en noem maar op. Dan zegt hij, de real horror gaat beginnen als die mensen de waarheid gaan kennen. Dus ik ga dat even... Ik weet natuurlijk, ik heb het al altijd... Ja, voordat ik met de filmpje begin, heb ik het altijd al beluisterd natuurlijk. Komt erop neer in feite dat hij... dus de real horror, dus dat die mensen zeer... Gaan er zijn die gewoon in shock gaan. Maar je hebt allerlei karakters. Je hebt mensen die gigantisch kwaad kunnen komen. Dat zijn soms deze dat je heel moeilijk kwaad krijgt. Maar dat zijn mensen als zij dan echt intern op het diepste van hun zijn bedrogen voelen. Ja, dan kun je ze niet mee tegenhouden, dan gaan ze gewoon door een muur. Ik heb al een paar zulke mensen tegengekomen, vroeger ook in de ninjutsu. Gewoon kijken in hun ogen, dat waren hele brave mensen. Ook trainers van mij en zo verder. Maar echt, maak ze niet echt kwaad. Of het zou wel kunnen zijn dat die laatste keer is dat je ze kwaad gemaakt hebt. Dus een ander mens in feite gaat er anders mee omgaan in feite. Maar zulke mensen zijn hele brave mensen, maar gaan ze niet in het diepste van hun diepste eigenlijk gaan kwetsen. En natuurlijk, zulke mensen die eigenlijk, ja, laten we zeggen, de mensen die gewoon gevolgd hebben, wat dat de regering en al die toestanden gezegd hebben, en misschien zelfs hun kinderen laten inenten en die plots gaan weten, en dan mensen die overleden hebben ronden en zo verder, die ingeënt zijn, en die plots gaan weten wat dat er eigenlijk echt achter zit, dat dat eigenlijk allemaal één grote schandaal is en één grote oplichting in feite, om ons eigenlijk slavernij en om ons eigenlijk te depopuleren.
ja, die mensen, en dat zegt de Clif nu ook, zegt hij, ja, er zijn bepaalde, er gaan dus agressieve, ja, echt mensen heel kwaad worden en er gaan dingen gebeuren, en zeker in Amerika natuurlijk, ja, daar hebben ze gigantisch veel wapens. Ja, dan ziet hij mensen die huizen opblazen, je ziet daar mensen met snipers, ja, dat is, ja, mag niet vergeten, Amerika, veel Amerikanen hebben in het leger gezeten en hebben effectief in oorlogen gediend, dus dat zijn eigenlijk geen mensen die zijn maar een keer over praten, maar die gewoon, ja, letterlijk ja, erin gezeten en in al die oorlogen, nee, letterlijk die kogels hebben zien fluiten langs hun oren. Dus ja, dat soort mensen in feite ziet hij dus anderen, allee, die kabal, die elite, die slechterikken in feite, dan ziet hij ze wel degelijk aanvallen en zegt hij, het is beter dat je niet in bijzijn of dicht bij die mensen gaat staan. Maar ja, hier hebben we misschien geen wapens, maar dat wil niet zijn dat er hier ook geen mensen kunnen heel kwaad worden. En ja, er zijn altijd andere manieren, dus ik hoop het niet, maar en je ziet dat er daar zeer zware dingen gaan gebeuren in de komende maanden in feite, waar dat dus de gehypnotiseerden, als ze gaan wakker worden, heel in het tsunami, pot, boef, kop in de oog, wat is dat hier allemaal, dat er daar heel veel gaan kwaad worden en ook dan zaken gaan doen dat ze normaal niet zouden gedaan hebben. You know, one of the things you also said was that the CD19, originally you said, because I know you have to interpret the data, and you originally said that you thought it was going to be the virus, but you said no, it's going to be the shots, and that the shots would go through Hollywood like a sigh, and no other group. I mean, I think they were paid. Get the shot, but you said it would go through Hollywood like a sigh, and that apparently is happening. And what I think is bizarre is they are covering for the drug companies that are murdering them. I can't fathom that mindset either. But you know, they say about the Stockholm syndrome and all of this kind of thing. If you've been brainwashed all your life, you're apparently going to accept it and die that way. You think the worst is yet to come. I mean, they had these insurance actuarials, and I keep reminding myself, this is from 2021. Dat is belangrijk, ik heb daar misschien al een keer iets over gezegd, dat weet ik niet serieus, maar alles is op mijn kanaal, heb ik daar dingen over geplaatst. Komt erop neer dat er eigenlijk 2 actuarissen tot op heden, dat ik van weet, dat ik van gehoord heb en zelfs één heb zien praten zelf in feite. En een actuaris is eigenlijk dat zijn zeer belangrijke mensen, zeer binnen levensverzekeringsmaatschappijen, die eigenlijk echt de risico's in de hele diepte gaan berekenen. Dat zijn eigenlijk gigantische mathematische mensen eigenlijk, die eigenlijk de cijfers compleet gaan inzoomen, van ze moeten in feite gaan kijken uiteraard, ja, welke risico's lopen onze levensverzekeraars in feite, als ze mensen aanvaarden, die gaan in feite dat volledig gaan inzoeken met dus de bestaande cijfers van de overlijdens en door wat en al die cijfers, dat wordt allemaal gigantisch eigenlijk, laten we zeggen, volledig berekend met een team. Dat is natuurlijk niet één mens, maar een heel team van mensen. En dus die actuarissen in feite, van twee maatschappijen in Amerika. En één heb ik zelf het interview gezien eigenlijk. Dus de één dat ik gezien heb, sprak eigenlijk tot en met september 2021, sprak hij van 40% oversterfte ten opzichte van 2020. Dus dat wil zeggen 40% meer oversterfte, dat wil zeggen die eigenlijk niet voorzien is. Uiteraard, zij doen dat natuurlijk niet omdat ze ons graag zien, maar dat is gewoon omdat ze natuurlijk, ja, ze gaan failliet gaan. Dat is niet berekend, dat is ook niet normaal wat er gebeurt, dat komt niet uit ons cijfers. Dus voor die actuarissen is dat, wow, wat is dat hier in godsnaam? En die tweede in feite sprak van 7, uiteraard, dat kan nu toevallig zijn dat dat in een andere sector zit, of dat ze meer van een bepaalde sector, stelt dat er nu een verzekeringsmaatschappij is die meer piloten, typisch specialisten zijn piloten bijvoorbeeld, ja, zoals die nu vallen, like stenen, die gaan dan misschien die sprak van 67% oversterfte ten opzichte van 2020. In 2021 ook, denk september of oktober cijfers, want de cijfers zijn natuurlijk nog niet allemaal perfect binnen tot en met einde 2021. Dus dat komt erop neer eigenlijk dat is gigantisch. Maar goed, we weten dat de oversterfte is volop bezig. En dat is natuurlijk een gigantisch probleem. Dat is een van de grote problemen die eigenlijk de culminatie van de oorlog, dus de kanteling, gaan met zich meebrengen. And this was also from the CDC, a 40% increase in a certain age from the CDC. And this is 2021 data, a 40% increase. How do you think 2022
is going to shake out? Is it going to be? It's got to be much worse. I think we're looking for 3 years here, okay, before it peaks. So 2022, 2023, and 2024. There's a lot of stuff within the data that suggests that in 2024 we'll be at the tail off of it. So we've got a number of very rough years ahead of us. Each year will in succession will have more people dying off than in the year before, more infirmities, more ill. Ga ik eerst een keer stoppen, want dan ga ik misschien niet meer weten achteraf voor de conclusie. Komt erop neer dat Clif zegt, het is niet zo, het is in feite over 3 jaar in successioneel dat we in feite die gigantische oversterfte en die-off wil zeggen, dus dat mensen eigenlijk overlijden eigenlijk. Door die inentingen gaan we zien. Dus successioneel gaat dat dus eigenlijk altijd maar verder stijgen eigenlijk. Tot en met, spreek ik van denk ik in 2024, dat we dan eigenlijk een curve gaan hebben die dan eigenlijk gaat afzwakken. Dat we over het hoogtepunt gaan zijn eigenlijk op dat moment. Want mag niet vergeten natuurlijk die big pharma, die demonische firma's eigenlijk, weten ook wat ze doen. Ze gaan niet iedereen laten doodvallen in één keer. Want anders had er niemand hun duivelse inentingen niet meer nemen. Dus ze doen dat uiteraard met verschillende aspecten die daarin gebouwd zitten in die inentingen. Om mensen op bepaalde niveaus te gaan pakken eigenlijk. Dus, maar het gaat over 3 jaar volgens Clif High. Nu gaat hij dat verder nog wel uitleggen. Illness, etc., more drain on the social order. Now, in these 3 years, we will take the globalists to tasks and hold them accountable for their crime. So it's not like we're just going to be sitting here, but it's going to be a very, very bad 3-year period of time for humanity, because we're going to be waking up. The vast majority of people that have taken the shots are going to be going through a red pill moment, not taking years, not taking even months or weeks. They'll be trying to absorb all this information in an extremely short period of time, and many of them will go ballistic. So I expect irregular, episodic instances of chaos, but it'll be sort of an organized chaos in the sense that the people that go crazy won't be lashing out. Most of them won't be lashing out at the society at large. They'll be going crazy and lashing out at their abusers. Very specific. Dus hier legt hij nog een keer uit die horrorsituatie, waar dat mensen die heel kwaad gaan worden, dus de abuser noemt hij, de mishandelaars van mensen eigenlijk, dus die zogenaamde elite, maar dat is geen elite natuurlijk, dat is een maffia, zijn demonen in feite, dus zegt hij, het gaat eigenlijk ze gaan eigenlijk aanvallen, die mensen die plots gaan wakker komen, degenen die natuurlijk van karakter zijn die kwaad gaan worden. En die gaan in feite niet zomaar boem, maar die gaan in feite gericht actie nemen tegen dat soort demonen eigenlijk. Die gaan hoog tot laag natuurlijk. Ik mag niet aan je denken, maar als er bijvoorbeeld een burgemeester is of gelijk wel een verschepen die de mensen ertoe aangezet heeft voor inentingen. Ja, het kan zijn dat ze zich richten tot zo'n schepen of een burgemeester dat ze aanvallen. Dus het zal niet alleen dat we gaan moeten kijken naar mensen op hoger niveau, maar ook mensen die gewoon meegespeeld hebben in dat spel, dokters of andere toestanden, of misschien mensen die hier op de vaccins en toestanden, op die vaccins, nu moet ik het wel het woord gebruiken natuurlijk, of die vaccinoorden in feite, dat ze gaan herkennen en dat ze misschien gaan aanvallen. Dus ja, het gaat eigenlijk op verschillende niveaus zijn, maar het is eigenlijk daar dat hij zegt dat het zal gebeuren eigenlijk. So it wouldn't surprise me, for instance, to see many of the people that we now title the elite be picked off one by one and basically removed from this planet by the actions of people that they have harmed over these last 2 years that would be unpredictable and non-stoppable. You had said early on in your data that you had, he says when you took a look at non-Democrats, independents and Republicans, 75% were going to get the shots. I think that's what the coercion and the mandates were about. And I think it kind of surprised him because you said 19 of 20
Democrats got this. Almost 100% Antifa and Black Lives Matter got this. I think this thing breaks apart, not because of the... Dus dat is nu typisch Amerikaans natuurlijk. Bij ons ligt dat hier anders, maar typisch Amerikaans, waar dat zij natuurlijk vooral over praten. Maar ze spreken natuurlijk wel ook van ja, wat er in Amerika gebeurt, gaat ook voor de rest van de wereld zijn. Zijn maar gerust. Maar het komt er nu typisch Amerikaans, heb je daar Antifa en BLM, is de Black Lives Matter. Maar goed, je hebt hier ook wel Antifa en Black Lives Matter, maar terug de protestmars dat nu spijtig nog niet kon bij zijn, maar je ziet het terug, zondag. Nee, maar je ziet dat achteraf. Ik heb dat dan via MeWe en zo verder en andere filmpjes kunnen volgen. Ik heb wel degelijk alles kunnen zien. Dan zie je dat is weer naar het einde toe. Staat Antifa daar. Die is zwart gekleed met maskers op, met armen op en zo. Die zitten er gewoon om dan, ja, dan eigenlijk ja, aan te vallen en slechte dingen te geven, zo gezegd, aan de protestmars. Maar ja, we zien goed dat je ziet eigenlijk de hele vriendelievende, gekleurde massa van protesters in feite die daar waren. Prachtige, vredelievende mensen met muziek maken en noem maar op. In feite honderdduizenden zondag in Brussel. En dan zie je daar een aantal honderden van dat krapul, Antifa. Dus we hebben dat hier ook bij ons. Maar goed, we terugkeren naar hier, anders gaat het te ver in die zaak. Maar het komt erop neer dat we eigenlijk spreken over de inentingen. Dus vooral in Amerika hebben we uiteraard vooral de Dems, zoals ze ze noemen. Dus je kunt ze de demonen noemen, of eigenlijk de democraten natuurlijk, de Dems. Maar ook vooral dus die Antifa en BLM, de uitschot in feite, dat linkse uitschot, heeft in feite ook uiteraard allemaal die gehad in feite. Dus met andere woorden, men mag niet vergeten, dat zijn uiterst agressieve instellingen in feite. En zeker in Amerika is dat natuurlijk gigantisch groot. Die opleidingen gekregen hebben door ISIS sommigen en zo verder. Dus dat zijn eigenlijk opgeleide oorlogsmisdadigers in feite. Dus als die gaan kwaad worden en dat die gaan beseffen dat ze eigenlijk zo gezegd waar dat ze voor gewerkt hebben, eigenlijk hun ook voor niks achten. Maar natuurlijk, ze hebben al niet beloofd geweest van je had dan dit moeten dat. En in feite komt erop neer dat ze ze gewoon ook naar het andere oord wensen. Dus uiteraard, als die gaan agressief worden, gaan natuurlijk ook wel dat zogenaamde clubje van demonen en al diegenen die eraan meegewerkt hebben, gaan enorm moeten oppassen natuurlijk van diegenen zoals dat soort, die gaan natuurlijk door het lint gaan. The independents and Republicans that didn't get this, I think it breaks apart. I think and I've said this before, I think the Democrats go violent and crazy. They figure out they've been poisoned. I agree. And so at this point, it's one of these things where you need to stand back. Okay, people need to understand that there will be a section of the social order that is going to go crazy in anger, grief, all of this, and there will be reactions, and it's best to not get yourself in the way of those reactions, especially if you're not like a law enforcement personnel kind of fellow that's trained in it, right? Because these will be very violent reactions to having been poisoned. And some of them I expect will be spectacularly so in terms of the violence of it. So it's not going to be wise to hang out around these elite guys. Well, Antifa is famous for circling, like Tucker Carlson's house or somebody of a political persuasion they don't like. Do you think that could happen with the drug executives or Dr. Fauci? No, it's not going to happen that way. That's going to happen. Okay, Antifa, not really fighters. Okay, they're so what's going to happen is that the fighters that have been poisoned will become violent, and they will use violent means. So it won't simply be circling someone's house or that sort of thing. It will be, some form of violent weapon on the house when they've trapped them inside. Something of that order. It'll be assassination. It'll be a remote assassination in the sense of, triggered explosives maybe, or long distance sniping, or it'll be close assassination as they're moving through a hallway, this kind of thing. All different kinds of ways are going to be used on these people over these next 3 years as they are,
okay, so the data would suggest that we'll go through a period of time where we'll have this awakening. There will be a violent reaction. The violent reaction will be somewhat tampened down as the social order reacts in a legal manner to arrest and corral the miscreants, the evildoers here. And the public will be somewhat mollified. But then as things slow down, in that process, there will be elements of the public that will erupt again. And there will also be the issue of those people that flee. Okay, so there will be many of these power elite that will try and hide themselves. And so for a number of years, we will be intermittently getting reports of, oh, so-and-so's been found dead or was killed or car bomb or something when they finally track them down. And so we'll have collateral damage as a result of a lot of this. And it's necessarily has to be this way because they've so damaged humanity that there must be a recompense. Ja, daar moet ik even bij stilstaan. Dus wat zegt hij in feite? Over die 3 jaar ziet hij dus inderdaad dat een aantal mensen die zodanig triest aan zijn wat er gebeurd is door die verheftigingen, door die inentingen, mensen die daardoor verloren hebben, ook door natuurlijk het narratief over al die leugens over het effectieve zogenaamde virus en zo verder. Ook daardoor bijvoorbeeld mensen die hebben mogen... Er gaan mensen zijn die gigantisch kwaad gaan worden en die daardoor eigenlijk bepaalde aanvallen gaan doen op bepaalde mensen of op bepaalde groepen. Dus zegt hij uiteraard excuseer, uiteraard zal er daarop gereageerd worden door het sociale systeem dat we hebben. En gaan er natuurlijk allerlei dingen gebeuren van die demonen natuurlijk. Niet de mensen die aanvallen, maar ja, natuurlijk, ook natuurlijk, maar vooral degenen die eigenlijk alles gedaan hebben, gaan dus aangevallen worden, meer en meer, maar dat gaat dan misschien ook terug een beetje vervangen, heeft hij gezegd, de Clif. En dan daardoor gaan er terug mensen zijn die zeggen, ja, maar er komt hier niks in orde, die mensen, die demonen lopen hier nu nog altijd rond, en er gaan terug aanvallen gebeuren, in feite zegt hij. Dus we gaan eigenlijk naar een tijd waar dat hij toch wel van die chaotische tafereelen ziet. This is going to be something you say next 3 years. You're talking about millions of people dying a year. Now, you said something really important, and you said, this is kind of like, 1 billion people appearing, where oh, wow, 1 billion people showed up. This is like 1 billion people that disappear. This is going to be harder to see, but the family members are going to know when somebody disappears. They're going to know. The famous people are going to disappear, and they keep hiding this whole thing. What do you suppose the death numbers just here in the U.S. will be over the next 3 years, if you could forecast that? I would. Okay, so here's the thing. There was some hints in the data way back when towards a sort of a solid number when the stuff about the sun disease first started coming out, and it looked like maybe there were going to be like 30 million people in the U.S. that would die from it. Now, the sun disease is the way in which the data sets encapsulated the whole COVID deal, as well as the response to it, the vaccination. So numbers since that period of time, since that initial appearance of that number, which was, maybe that was 2004, but since then the numbers would grow, they'd fluctuate. At one point we had a total worldwide numeric of about 1.248 billion people dying. Okay, in a relatively short period of time. So this would have been maybe over the course of 4 or 5 years. Now, that number could just simply be a projection from the globalists in terms of what they were targeting. So we don't have a data set that says it's going to be this number, other than that initial 30 million here in the U.S. And this sort of makes sense the way that the data sets work. They were more US focused, more English focused than other languages. So I had a tendency to concentrate and get better data out of that. If this is the case, that it's only going to be 30 million, however horrific that is, this is still very much lower than both the CCP and the globalists wanted to occur. They wanted to weaken us by at least half, such that they could easily come in and take over. Wow. And what about people's ongoing diseases? Dus nu spreekt hij in feite over, nu had Craig Hunter gezegd, heb je een estimatie dat je systeem gegeven heeft, maar natuurlijk, je weet dat door dat censuur werkt het systeem niet meer 100% op dit moment. Clif High heeft dat al een paar maal naar voren gebracht.
Maar je had vroeger al estimaties gekregen, sun disease, maar goed, ja, ik weet niet juist wat hij daarmee bedoelt, maar goed, dat is een beetje te vergelijken met wat er dus nu eigenlijk aan de hand is. En dan was er ongeveer een verlies van ongeveer een 30 miljoen Amerikanen die dus doodgaan in feite door die virus. Virus, ja, door de inentingen, door heel die situatie. Zegt hij, ja, op dat moment dat was zo'n 1,28 miljard. Dat was dan wereldwijd. Maar zegt hij, ja, door het feit, maar hij heeft dat nu nog niet gezegd, maar ik denk dat hij later op opkomt. Dus dat hij eigenlijk een probleem heeft om eigenlijk te geloven wat dat eigenlijk de regering en de overheden op dit moment als cijfers naar voren brengen. Zegt hij, ja, ze liegen over alles. En ik denk dat ze ook liegen over het aantal mensen die ingeënt zijn. Dus dan is het ook heel moeilijk natuurlijk. En je denkt persoonlijk, en dat zou wel kunnen, alhoewel dat er toch wel veel mensen ingeënt zijn ook. Ik zie dat hier ook bij ons hier. Ik hoor toch veel mensen die zeggen, ja, ik ben ingeënt. Dus, maar ik denk dat het dat toch overroepen is, dat er toch laten we zeggen, een overdrijving is bij de regering om te aan te tonen aan de niet-ingeënten. Om te zeggen, kijk, je bent nog een van de laatste, ga je maar vlug gaan inenten. Hè. Dus ik denk dat er daar overdreven is. Dus vandaar dat het ook moeilijk is natuurlijk om die oversterfte eigenlijk concreet in kaart te brengen. I mean, if nothing happens, we don't have any death in the first 3 years. Are people going to be damaged? I mean, there was this one, I don't know, 19, 20-year-old tennis player that was complaining that she has myocarditis. I mean, you have that for the rest of your life. No. You're mistaken, Greg. If you get a diagnosis of myocarditis, yes, you've instantly been slotted into the 5 years or less to live. Dat is interessant dat hij zegt, dat heb ik ook nog nooit gehoord. Clif High zegt hier, ik laat het in minder wat heel juist is, ja of nee natuurlijk mensen. Ik ben geen dokter, geen medicus of niemendal. Maar Craig Hunter zei, ja oké, myocarditis, wat we nu enorm veel horen in feite, dat mensen hebben door die inentingen, myocarditis, dat is dus myocarditis, dat is dus eigenlijk ik denk een inflammatie, dus een ontsteking van de hartspier. Maar Clif High zegt geen Craig. Op het moment dat je dat hebt, dat je dat hebt in feite, zegt hij, dan spreek je van maximum 5 jaar dat je nog te leven hebt. Dus het is niet dat je denkt van dat een of andere kleine ziekte is, dat is tussen de 0 en 5 jaar heb je nog te leven, zegt Clif High dan, als je myocarditis hebt. Myocarditis is most famous for killing people within that 5-year period of time. This is not a live for 30 or 40 years with angina kind of a problem sort of thing, right? So you're also quite wrong. There's in the death now. We've had at least 400, by one way of counting it, professional athletes die over these last couple of months. And so, this is a category. Ja, mensen, daar heb je waarschijnlijk ook wel gevolgd. Er zijn zoveel dingen die daarin, laten we zeggen, zeker op Telegram, passeren eigenlijk over inderdaad topsporters, zowel in tennis, maar heel veel in de gewone voetbal, ook in de soccer, maar ook in andere competities eigenlijk, dus ja, hoogstaande atleten eigenlijk, van het is de top van de top dat ze dat laten zien, die in feite nooit, in principe of quasi nooit in elkaar stuiken, die nu altijd naar hun borst grijpen in feite en dan boef neergaan in feite, ofwel gewoon neervallen, ofwel moeten gaan zitten en naar hun borstvoeten zeggen, ik weet niet wat ze dan bedoelen, waarschijnlijk een hart of geen adem niet meer, of noem maar op. Dat gebeurt niet, dat zijn top van de topatleten. Dus er is hier iets zeer zwaar aan de hand. Where the death rate of people in that category is low because these used to be very healthy people. And now you see them running out onto the field and keeling over. And you see the ball boys in the tennis match, 19 years old, 18, whatever it is, keel over because of exertion intolerance, because of the effect of the vaccine, of the injection. So we're now at that point where we are in the die-off, and here's the way it works. Okay, so in this weird drug that they handed out, those people that are most sedentary will be will suffer the longest,
have the most level of damage but die later than those people that are very healthy and have their blood pumping and this sort of thing. So those individuals that were very healthy that took this shot, if they try and continue their exertion-focused activities, will drive themselves into an early grave because of the nature of this drug or the mixture. It's not a drug per se; it's a mixture of materials, and so the more you're. Daar ga ik eerst een keer bij stilstaan, maar dat hij nu zegt, dat is ook wel een zeer interessante zienswijze van Clif. Zegt hij, het komt erop neer in feite dat dus die inenting die gegeven is zodanig een mix in feite van veiligheid, mogen we zeggen eigenlijk. Die zorgt eigenlijk dat de mensen die sedentair zitten, zegt hij, zoals bijvoorbeeld ik nu, ja, ik zit hier bij manier van spreken aan het bureau de hele tijd te werken en te doen en filmpjes te maken en ander werk te doen. Maar kortom, die gaan in feite meer schade opdoen, intern. Dus ze gaan eigenlijk zieker worden, eigenlijk intern, als je de inenting genomen hebt. Maar gaan eigenlijk veel langer leven. Omdat het eigenlijk sedentair is, gaat het eigenlijk langer duren, ga je veel meer zaken oplopen in feite. Maar ga je in feite, laten we zeggen, langer nog leven voordat je eigenlijk, bij manier van spreken, komt te sterven. En dus het andere zegt hij, dus de mensen die keihard, die topatleten, die dus er gewoon voor gaan en blijven voor gaan in feite, niet tegenstaande wat er nu allemaal gebeurt, maar die zeggen, ja, blijf ik mijn topding doen, dat gaat niet voor mij zijn. Die gaan in feite veel rapper in het graf zijn, zegt hij. Omdat dus dat systeem zodanig snel werkt en zodanig snel alles verspreidt in feite, gaan ze dus veel sneller in feite overlijden eigenlijk. Dat is het standpunt van Clif. The faster your heart works, the more expansive your capillary system is, the faster it's going to destroy that. The more you're sedentary, the lower levels of circulation. It's just going to be a slower death. Whoa! And you're pegging this at roughly 30 million for the U.S., which is that's what David said. I have no way of knowing how they. Okay, I don't believe any of the numbers that come out of the federal government or any of these government guys on anything. Okay, they can tell me the number of tons of sewage they move in a year, and I'm going to say I don't believe it. You just don't know, because I work for government and I know how these numbers are compiled. So I do not accept that they've got anything close to whatever number they may claim for vaccinations. So if they claim 70%, I'll say no, bullshit. It's far less than half of that. They can claim 30%. I'd say, no, you guys you don't know. See, I know that they do not know. There's no way they can actually tell how many people have been single, double, or whatever injected because of the way in which they calculate this. Because they don't calculate on actual number of people being moved through the system successfully and so on. They're really calculating based on the number of vials going through the system. And the vials get destroyed, they get dropped, they go out of off their expiry date, all different kinds of things, but they're still counted as having been used. So, and there's a reason that they inflate the numbers in order to make you think that everybody's safe taking it, it's safe and effective, come on in and get it. So it's all a part of the propaganda. We're in a very intense propaganda war, so I discount and disbelieve anything that my enemy is telling me. And my enemy is chattering constantly, so I disbelieve a whole lot. The hospital here came out and said, I know people who work at the hospital, and they said, 60% of the people have already gotten the vax. And somebody in the office in the background that didn't get vaxxed came out and said, no, 38%. So 30 is the real number because I know what it is. It's 38%. I was like, wow, boy, they put that out there. And that's what you're saying. You're saying that they're blowing us. Oh, look, everybody's getting it. You should get it too. Dus hij spreekt hier over iets insider dat we heel kunnen volgen in feite krijg. In een hospitaal waar dat ze dus naar voren brachten officieel dat er 60% ingeënt waren in feite. En dan kwam er in feite iemand, waarschijnlijk die daar werd, dus naar voren in feite die zegt nee, dat is niet juist. Het is in feite 38% die ingeënt zijn. Dat is natuurlijk wel Amerika, waar dan weer van spreken. Nee. Is dat nu over heel Amerika, dat is dan typisch dat hospitaal, maar goed, het is misschien een indicatie, 38% voor Amerika. And that's not happening. And so, but here's what they'll do. Okay, so it is not feasible for them to roll this back without some level of attempting to save face in the whole thing. So it would not surprise me to have the Biden regime come on out and everybody, rah, we got 95%, everybody vaxxed, all the restrictions are gone.
Okay, same thing in any of the other states where there are restrictions. Where, hey, some incredible level of vaccinated people, we're all safe now. And it's all book. Dat is een visie van Clif nu, zegt hij. Voor dus alles te stoppen wereldwijd. Dus mondmaskerplicht, distancing, zo gezegd. Ben mogen daar, dit, dat. Inentingen verplichten of niet verplichten enzovoort. Dat heel dat santenboutiekje gaat wegvallen. Dat is klaar, dat is zo klaar als een klontje. Het gaat misschien nog wel hier en daar een verzet haarden zijn in bepaalde landen. Waar dan misschien de kabal nog het stevigste zit. Of voor andere omstandigheden, dat dat nog wel langer duurt. Maar zegt hij, ze gaan dus naar voren komen om geen gezicht te verliezen. Gaan ze toch nog altijd proberen dat op een of andere manier uit te leggen waarom dat ze dat eigenlijk allemaal wegdoen. En dat is een van de visies dat Clif nu naar voren brengt, zegt hij. Het zou perfect kunnen zijn dat Biden, het Biden-regime, dus de Sleepy Joe, de resident, niet de president, de resident in feite, dat hij in een bepaald moment in feite gewoon, dat ze gewoon naar voren komen en zeggen, ja, iedereen in Amerika is 95% triple gevaccineerd en daardoor mogen we in feite alles vrijgeven. Dat is de visie van Clif. Het zou kunnen, we gaan zien, maar het zou natuurlijk wel kunnen dat ze inderdaad op een of andere manier zo gezegd uitleggen waarom dat nu plots allemaal wegvalt. Ze gaan natuurlijk de waarheid gaan ze natuurlijk nooit 100% aan ons doorgeven. Bogus, but and bullshit, but they've been giving us bullshit numbers all along. It doesn't matter, and it saves them face for rolling everything back, which they must do because we're right at that edge of the revolt, the planetary revolt striking in the United States in a very serious way. And so here's their problem. Okay, so in Australia, you don't have weapons. Doesn't matter. Kazakhstan, people were reasonably armed, but not in a general sense the way we are here, right? So they improvised and they took over. The issue is, and what is being discussed, because it's not being debated among now, is the fact that they're very close to pushing the rocks of the U.S. population into action. Ik ga dat eerste keer even in twee delen, dat ik zeker niet vergeet. Dus zegt hij, we zitten eigenlijk volop in een planetaire revolutie. Je ziet dat ook inderdaad overal ter wereld. Het wordt altijd maar meer en meer. Als er hier al in Brussel, ja, ik weet het niet, ik kan niet goed schatten, maar misschien, ja, ik kan maar iets zeggen hoor, 200.000 mensen aanwezig waren of 150.000 mensen. Ik laat het nu in het midden, maar dat is gigantisch voor Brussel. Ik heb het al een keer gezegd, in 2020 stormen en ik daar op de trappen van de financietoren verschillende keren en in andere oren daar in Brussel. Met, laten we zeggen, 300-400 man en een keer misschien, ja, als het een keer dat ooit een keer lukt is, misschien een keer 2.000-3.000, maar goed, ja, dat was dan... Misschien zeg ik er nog wel bij. En dan nu spreken we van misschien 150.000, 125.000. Speelt geen rol in feite. Of dat keus ben, ja of nee, maar toch gigantisch veel. Maar als je dan kijkt naar andere landen, in feite in Amsterdam stond het ook vol. In Frankrijk is er elke weekend, laten we zeggen, zitten ze toch met, ja, in verschillende oorden natuurlijk, met altijd meer dan 1 miljoen. Dat ze op de straat zitten, allee, ja, wereldwijd, overal in feite is volle hang. Dus de planetaire revolutie. Maar zegt hij, mag niet vergeten, zegt hij, in die landen, like Australië, noem maar op, in feite. Kazachstan, zegt hij, daar hebben ze al heel wat wapens, maar niet zo uitgebreid en zo gestructureerd zoals bij ons. Zegt hij, hoe zit het in Amerika natuurlijk? Ik kan even het verhaal doen en dan gaan we verder luisteren naar hem. Zegt hij, in Amerika is het zo dat we natuurlijk, ja, dat is weten, dat is gigantisch veel. Ze hebben veel meer wapens in feite privaat dan dat ze eigenlijk hebben in het leger zelf. Dus gigantisch veel wapens natuurlijk en gigantisch veel mensen die eigenlijk uit oorlogsvoering, effectief militairen, maar effectief oorlogsvoerende militairen geweest zijn. Dus met andere woorden, die echt wel weten wat dat oorlog is. Dus dat is eigenlijk Amerika. We gaan niet vergeten, ze hebben overal ter wereld oorlog gevoerd gedurende 40, 50 jaar. Dus dat is een land die echt weet wat dat oorlog voeren is. Dus zegt hij, hier is het zo dat eigenlijk je noemt ze de rocks, dat zijn de mensen die waarschijnlijk uit het leger gekomen zijn en zo verder. Dat mensen zijn, zegt hij, die heel moeilijk gaan bewegen. Maar zegt hij, ze zijn tot het punt gekomen nu dat ze eigenlijk zich aan het organiseren zijn. Zegt hij nog niet direct daarvoor, laten we zeggen, een gewelddadige revolutie te doen in Amerika, maar zegt hij, ze zijn zich volop aan het organiseren, dat weet ik. De rocks, dat zijn dus degenen die de gevaarlijke zijn natuurlijk, die weten dat ze met wapens moeten omgaan en die weten wat dat oorlog voeren is.
En diegenen zijn zich nu aan het organiseren, dus wil eigenlijk zeggen dat diegenen eigenlijk nu volledig wakker aan het komen zijn. En zegt hij, als je die wakker gekregen hebt, dan gaan die door, die komen niet meer terug. Dan gaan die door totdat alles opgeruimd is en alles terug in orde is. Okay, the rocks are those people that are really tough and hard and they just don't move. You know, it takes a lot to get them motivated to do something. But the problem is, once you get those rocks up off their butts, you're not going to be able to stop it until it's totally resolved. You will lose control the minute that that part of the population arises. And this part of the population is now, I know this, actively organizing for something that will be occurring over these next few months. So I'm not saying insurrection or any of that kind of stuff. I'm just saying that there's a lot of people that are communicating well, okay, things are going to hell in a handbasket here. I'm going to step out of the handbasket over these next couple of months. Who else is going to also do this? And that's their approach to it. So I'm of the opinion that the power elite have enough sense left in the directors of them to understand how close the populace is to coming on out and rebuilding guillotines or taking the cheap alternative of winding some rope. And I think these guys are aware of this and they're desperate to back everything off now. Even Macron is starting to back off of his Gulag France kind of a thing. So I don't think it'll be another 3 weeks and we'll have most of the countries decelerating all of this. Dus hij zei nu dat wist ik ook niet, weer iets nieuws akkoord. Ik kan het niet bevestigen, want ik heb het zelf niet gezien. Dat hij zei ook dat Macron nu blijkbaar ook stappen terugneemt in Frankrijk. En het lijkt me ook een beetje logisch, zoals de Fransen constant overal heel Frankrijk keihard op de baan komen. Is het logisch dat hij toch zou moeten weten dat zijn spelletje gedaan is, dat hij daar nooit of te nimmer niet meer over geraakt. Dus hij zou inderdaad, en wat dat eigenlijk Clif High suggereert, dat is dat die demonen in feite weten dat een spelletje uit is en dat ze eigenlijk gaan proberen op een of andere manier te, laten we zeggen, niet te ontglippen, maar zeker dat ze niet inderdaad opgepakt worden en of onder een of andere guillotine of onder een of andere boom met een koord in feite opgehangen worden als de mensen, als het volk te kwaad wordt in feite. At the same time, there's going to be major issues with currency and so on. So the chaos and the uproar is going to get a lot worse. Before we move over to that straight segue, Fauci came out and said, "Hey, listen, Pfizer's shot for 5-year-olds and younger is going to be done in a few weeks." I mean, is he completely tone deaf? Is he? What's wrong with him? I don't know intent, right? He's obviously a psychopath, and so there's no way I could analyze his mind and understand what the hell he's doing. I just put him down as a psychopath, and they're likely to say anything to try and keep their scam and going and save their lives. He's obviously employed by the pharmaceutical companies en masse as their chief spokesperson here, so he's kind of in a real bind. He will, when it all breaks down, we're going to have to see his face prominently displayed in the unraveling. Let me just put it that way. He knows that. RFK Jr. said his book about Fauci, the real Fauci, he lays out all his connections to pharma and shepherd stuff through. I mean, it lays it out legally. RFK Jr. is quite the lawyer. People don't realize that. He's quite the lawyer. He tries big cases. But anyway, he lays it out. Just what you're saying is exactly backed up by RFK Jr.'s book. I think just on Fauci, before we move away from him, I'm expecting that we'll soon see information that ties him to the intelligence agencies. Specifically, I think it'll tie him to the CIA in a very, very deep way. And this won't be good for the CIA. Wow. I think he's going to be public enemy number one. Er is nog weer een statement dat hij brengt. Clif High zegt hij, ik zie eigenlijk in de volgende weken of volgende maanden naar voren komen dat Fauci in feite, laten we zeggen, verbonden zal zijn met CIA, maar op een zeer, zeer diepgaande manier, een zeer slechte manier natuurlijk, wil hij zeggen.
En dat zal dus ook zeer slecht zijn voor de CIA natuurlijk. Nogmaals, we hebben al CERN, we hebben van alle soorten mee. Natuurlijk, zij hebben ook aan de oorlogen mee helpen organiseren en noem maar op, noem maar op. Dat zijn geen intelligentieorganen, maar dat zijn eigenlijk oorlogvoerende organen voor de kabal in feite. Dat heeft niks te maken met intelligentie eigenlijk. En dan, ja. Goed, we gaan verder luisteren. Under the bus. I don't know. I'm not sure he knows that. He's had this protected life so far that everybody was, oh, Fauci, you handle all the grant money, you handle all the money, and you're making, I don't know, $500,000 a year just for a salary, and maybe he's worth $100 million or however, whatever his crazy amounts he's working. He's got his fingers in all the vaccines, and he gets paid on all of this. It's outrageous. And I suspect he will be public enemy number one. Only temporarily. Only temporarily. They have patsies, but we're wising up. A lot of people are awake now, and they're looking behind the patsy that's being proffered to the next one, to the one behind that, until they ultimately see the hand on the guy's shoulder pushing him out to be the next sacrificial lamb. And then we'll grab that hand and pull the elites forward. This is the basically the end of humanity's bullshit episode that's been running for a few hundreds of years, where we've been played by a very small cadre of people that are running the banking system, the media, the power elites, all of this sort of thing. So all of that's going away now. It won't be quick. It'll be. Dat er met Fauci gaat doen, gaat alleen maar tijdelijk zijn dat hij vijand nummer 1 is, zoals dat Crick naar voren brengt. Maar het is in feite een pion om bij de echte kabal te geraken, de echte demonen natuurlijk. En die gaan natuurlijk naar voren gebracht worden als zijn de echte, laten we zeggen, slavendrijvers die ons voor honderden, ik zeg altijd duizenden jaren eigenlijk, in slavernij gehouden heeft. En ja, dat is nu allemaal gedaan, zegt Clif, en ik ben ermee akkoord. Dus dat is allemaal gedaan. De oorlog is nog even bezig, maar dat is per definitie gedaan. Het is een vrouw had eigenlijk een hele mooie opmerking erover zegt. Het is een voetbalmatch, dus die loopt over 90 minuten. We zitten in minuut 70. De twee ploegen moeten verder spelen tot en met minuut 90 en misschien nog wat blessuretijd. Maar laten we zeggen, de kabal staat achter met 8-2. Ze moeten doorgaan, maar ze blijven misschien nog altijd denken dat ze misschien 6 punten gaan maken in de laatste 20 minuten. Maar dat zal dus niet gebeuren. En dus zijn ze er al in feite voor de moeite. Dat is eigenlijk wat er gebeurt. Dus hij zegt, we moeten in feite nu heel dat spelletje, moet nu volledig bloed komen. Ik ben er volledig met hem akkoord met Clif, ja. Incredibly messy and take a number of years, but it'll be good for us. Let's go with the money. This die-off in this vaccine. Ja, eens even over heel het geldsysteem praten in feite. Dat er het geldsysteem, we hebben aan de ene kant is de fiat currencies, zoals bijvoorbeeld de US Federal Reserve Note, dus de US dollar, USD zoals dat we nu nog noemen. Dan de euro natuurlijk, yen, noem ze maar allemaal op. In feite allemaal fiat munten, valuta, die op niks gebaseerd zijn, op gebakken lucht in feite. Dus dat moet allemaal verdwijnen. En we moeten naar een systeem gaan in feite die volledig weer gebouwd is op een hout, zilver, edele metalen, dus op real assets, op echte waarde. En we gaan nu een keer verder luisteren hoe dat Clif. Ik heb uiteraard ook mijn eigen idee en dat komt niet volledig, maar toch voor een groot deel overeen met wat de meeste analisten daarover denken. Seen death in the whole deal, even if it gets unwound, a lot of damage has been done and will be done, as you were saying. We're going to have a peak out in the next 3 years. You're saying that the money is in trouble, the dollar is in trouble. Explain. Well, the dollar is the petrodollar is long past its expiration date and has no purchasing power in it anymore, which is why they have to print trillions of it to do anything with it. Basically, the entire petrodollar system as it exists now, the remnant of it, exists entirely on the flow because there's no value in the system. There's the illusion of value as they just churn and shove stuff through. You get the illusion of value just in that transfer process of digits from here to there. Now, they've recently attacked cryptocurrencies and have been doing everything they could to drive the price of the cryptocurrencies down because they're getting ready to proffer their
second of the three alternatives that we're going to reject. And this second of the three alternatives is a coordinated but seemingly independent central bank's digital currency approach. Bear in mind that a central bank digital currency approach is they're going to manage your account. They're going to have your digital currency. Ja, het eerste dat ze dus gedaan hebben om ons, de Great Reset natuurlijk, want dat is nu een verloren zaak, zegt hij. Dat zien we, de narratief is aan het vallen en alles is kapot aan het gaan. Dus een Great Reset is verleden tijd. Waar dat ze ons wilden brengen in het feit van you will own nothing and you will be very happy. Ik zou daar nooit happy mee zijn. Ik vind dat iedereen recht heeft om zijn eigen dingen te hebben. Dat is iets... Ja, dat is nu eenmaal typisch mens. We hebben graag onze eigen dingen. En dat wil niet zeggen dat we ze niet graag uitlenen naar elkaar, dat we een keer laten gebruiken, of met elkaar samen gebruiken. Of samen, dat we voeding hebben, samen eten en alles samen. Maar we hebben graag onze eigen stek als mens. Dat is, ik denk dat dat al was van vroeger. Ja, ik kan wel dat ik het niet weet. Maar weet we onze eigen echte geschiedenis wel? Ik denk het niet, maar goed, als we eruit gaan naar een eigen grotten, in de grotten, dan waarschijnlijk onze eigen plaatsje hadden waar we dan graag sliepen. En dat was dan ons plaatsje. Dus you will own nothing and you will be very happy. De Klaus Schwab, zoals dat hij ook in zijn boek en allemaal zegt, zoals de Georgetown enzovoort. Dus hun agenda's, dat is allemaal in feite verleden tijd. Alleen een stukje van de agenda toch, de Great Reset. Dus hij spreekt dan van het tweede stuk en daar proberen ze wel nog verder werk van te maken. Dat is dus voor hun eigen cryptocurrency, dus hun eigen elektronische currency, de New World Government Currency uit te brengen, terug vanuit die centrale banken die niet geen centrale banken zijn. Dat weten we ondertussen, dat zijn private banken van Rothschild. Proberen ze nu daar toch nog altijd hun eigen lijf te redden. Maar ook dat, zegt Clif, gaan we dus aan de kant schuiven. En dan heeft hij gezegd, gaan ze nog proberen met een derde punt te komen, dat hij blijkbaar gezien heeft met het systeem. Maar daar ga je zien ook, gaat hij niet verder over uitweiden over dat derde plan. Dat gaat het plan zijn, zegt waarschijnlijk dat hij zelf nog niet goed beseft wat het zou kunnen zijn. Dat ze nog gaan proberen. Maar zegt hij ook, dat gaan we volledig van ons afschuiven als niet aanvaardbaar. In their account, and if they decide to shut you off, there's nothing you can do about it, right? You don't own the currency. You're just allowed the access to that account for as long as they tolerate. Ja, dus een systeem, het is nog altijd, you will own nothing and you will be very happy. Het is nog altijd toch een klein beetje dat eerste systeem, waar je dus inderdaad geld krijgt in cryptocurrencies en elektronische currencies, op geld dat je eigenlijk niet meer bezit, wat je mag gebruiken, zoals you will own nothing, je mag alles gebruiken. Dus zolang je braaf bent en dat je niet ecologische voedt en dat je niet te veel op prijs gaat en dat je blije inentingen neemt en zo verder. Maar als je stout bent en je niet meer genoeg puntjes, dan sluiten ze gewoon dat rekening af en sta je daar met letterlijk in de wind. Dus dat is wat ze proberen te doen en uiteraard, dat is voor ons onaanvaardbaar. And so this is the model that they want to have since the Great Reset has failed. So Klaus Schwab's own nothing and be happy Great Reset is totally gone. They won't be able to get that through at all. So this is their next best alternative, is central bank owned and managed digitally central digital currencies for everybody, with banks owning the wallets that your currencies go into. So now, if I were to be offered a wallet, like one of those wallets, by my bank that was associated with a Federal Reserve digital currency, I may take it just to explore the potential for their system, but I would certainly put no real effort into it, would not in any way expect it to work. I wouldn't interact with it. I wouldn't spend it per se. You see my point. I wouldn't involve myself in their system, other than I would be technically curious and I'd want to basically try and crack it, right? So, but it's not going to be safe to get involved with that at all, and you're transferring your power that way. So my way of thinking is very much like Catherine Austin Fitts, and that is, get real, get all your digital stuff
off of your cell phone and put it on a PC somewhere and take that cord, unplug it from the wall. Ik ken persoonlijk, zoals je weet, mensen, niets van cryptocurrency. Ik heb er altijd ver van gebleven. Ik ken er echt niks van. Maar het komt erop neer in feite dat Clif zegt, want hij kent daar wel van, en heel veel andere mensen ook, die waarschijnlijk ook luisteren nu, dat hij zegt, neem het alleszins van uw telefoon weg en plaats het eigenlijk op een secuur systeem die vast bij je thuis is. Een systeem die niet meer verbonden is, maar die op zijn eigen kan blijven bestaan. Misschien een soort externe geheugen, ik weet niet, ik ken ook niets van IT-mensen, maar goed, het komt erop neer in feite dat hij zegt, haal het van je telefoon af. Misschien op de telefoon kun je daar, ik weet niet of je dat allemaal verstaat jullie, maar dan kun je daar misschien een beetje zetten, dat je nog wat kunt betalingen doen of zo ermee, als dat een van de punten is. Je weet, misschien zeg ik hier dommigheden, dat ik het niet begrijp, maar het komt erop neer dat hij uiteindelijk zegt, haal het van je telefoons af. En zet het op een secuur beveiligd systeem in feite, dat je zeker je wallet met uw units van cryptocurrency, wat je daar ook mogen hebben, dat je dat beveiligt voor de komende weken, maanden en jaren. Right? Shut down the Wi-Fi so it can't be cracked and keep your own cryptos. But other than that, deal cash, gold and silver, because that shorts the. Dan zegt hij voor de rest zoveel mogelijk geld afhalen van de gewone rekeningen. Van het fiat currency en koopt er zoveel mogelijk, zegt hij, zilver of goud mee. Ik heb een vriend in feite, ik ga zijn naam niet noemen, omdat ik voor beveiligingen, voor discretiezaken, maar die dus ook soms wel palladium munten probeert te vinden en te kopen. Dus palladium is ook zoals platinum, zou ook natuurlijk een perfect edelmetaal zijn. Dat is eigenlijk wat we noemen wit goud. Er wordt ook veel minder van gepraat. Ik denk dat er gewoon veel minder van ter beschikking is misschien op deze aarde, ik weet het niet. Maar platinum natuurlijk. Maar in het algemeen zegt Clif High in feite alles wat aan metalen is. Dus ik denk ook als je bijvoorbeeld, bij manier van spreken, koperen pannen en potten zou hebben en zo verder, dan zou ik dat allemaal mooi secuur wegzetten. Of als het ergens uitgestald is, dan staat het daar heel mooi uitgestald. Of in de keuken, als het daar ergens hangt, ik kan koperen potten van mijn grootmoeder en zo verder. Als die dat nog zou hebben, dan zou ik dat ook allemaal sparen. Dus alles wat in feite metaal is uiteindelijk, als je er plaats voor hebt en zo verder, dan zou ik dat allemaal sparen, zegt hij. Dus dat heeft allemaal uiteraard echte waarde, natuurlijk ook in eigen huis en zo verder. Dat staat voor zich. En ook allerlei voedsel natuurlijk in eerste instantie. Had hem dat zeggen. Dus goede reserve van voedsel dat je aan de kant hebt, goede reserve van water. We hebben er vroeger al filmpjes van vrijgegeven, misschien ook een waterfilter die dan niet gekoppeld is aan het waterleidingnet en zo verder. Al dat soort preparatie kun je doen. Is het dan finaal dat het allemaal veel vlotter loopt zoals dat we denken, dan kun je dat altijd gebruiken voor te kamperen of voor gelijk wat. Dus het is nooit geen verloren geld, mensen. Het zijn zekerheden dat je inbouwt en later kun je ze dan gebruiken voor in de nieuwe moderne wereld, moderne bla bla bla, wat zijn nu, in onze nieuwe prachtige wereld in feite, waar we uiteraard veel meer gaan samenkomen in kampeerplaatsen, waar we samen rond het haardvuur, bla bla bla, rond het kampvuur gaan zitten in feite. Weer veel meer verbinden zoals vroeger met elkaar. Gaan we dat allemaal kunnen gebruiken voor elkaar te helpen en voor zaken voor elkaar te doen, voor de barbecue en dergelijke zaken. Dus het komt erop neer in feite, dus voedsel natuurlijk, met allemaal blabla. Voedsel natuurlijk, veel voeding aanleggen mensen, natuurlijk voeding dat je kunt behouden, dat je een beetje droge voeding, rijst, pasta's. Dan natuurlijk ook, zelfs al is het niet het gezondste, maar blikken of bokalen, zaken dat je langer kunt behouden, als er de komende maanden chaos zou ontstaan, of dat distributielijnen zouden onderbroken worden, bijvoorbeeld, Ik kan zeggen, wat is dat? Maar kijk nu naar Canada, maar dat is voor de goede zaak, dus de Canadese truckers en ook die samenwerken met US-truckers aan de grens, zijn dus nu alles plat aan het leggen in Canada.
Ja goed, dat wil zijn voor de Canadezen, het is al volop bezig, dat er natuurlijk veel minder en minder gaan liggen in hun rekken en dat ze minder en minder gaan kunnen kopen. Dus dat er misschien wel bepaalde tekorten gaan zijn. Het is dus niet altijd dat je het moet bekijken van de kabalkant, daar kan natuurlijk ook wel nog aanvallen gebeuren, maar je kunt het ook bekijken van de goede kant natuurlijk, dat ja, op een bepaald moment moet je dus alles blokkeren om ze op hun knieën te krijgen in feite. En dus moet je dan ook wel als mens voorzien. En plus, het is ook echt de waarde. Mensen, als dus verder en verder onze fiat-waardes in de komende weken, maanden keihard gaan afzwakken, en dus dat die hyperinflatie meer en meer gaat instaan, ga je er natuurlijk alle belang bij hebben. Ja, maar je kan natuurlijk ook voor geen jaren aanleggen, dat weet ik ook wel. Maar je kunt toch wel voor een aantal maanden, kan je toch wel proberen wat reserves aan te leggen. Dus dat is ook echt de waarde. Natuurlijk ook je benodigdheden voor je auto of andere toestanden. Dat kun je allemaal voor al dat soort zaken zijn heel interessant om te hebben, als je er plaats voor hebt natuurlijk. Ik heb zelf geen plaats, dus ik kan een beetje plaatsen, maar ik kan maar plaatsen wat je kunt plaatsen natuurlijk in mensen. Their digital currency in a very real way. So look at it this way. If I were to go out and buy today an ounce of silver that was it was say $27 and I paid another $4 or $5 in a premium. So let's say I get it under $35. When their digital currency comes on out, what will be the relationship between whatever one of their digits, whatever they call it, and an actual ounce of silver? I would suspect that would be the beginning of an exponential race in terms of the number of digits it's going to take to purchase an actual ounce of silver. Because I would have an ounce of silver, Greg would come to me with his newly plumped up digital wallet from the United States Treasury Central Bank digital currency and say, hey, I want to buy your ounce of silver. And I would say, well, okay, but I paid 27 former US digital dollars for it, former petrodollars plus this, I got it for 35. So I'm going to need, say, 65,000 of your new central bank digital dollars to sell you this silver. And I'm even unsure about that. Maybe I actually need 100,000 because I don't trust those digits. And you said having cash, going to the bank and taking yourself out some cash, some 10s and 20s and 5s and 50s and whatever. You're saying having cash. Somebody else told me that a long time ago. Bob Moriarty. Ja, als je nu geld hebt, inderdaad, koop je dus fysisch zilver en fysisch goud. Fysisch eigenlijk, mensen. Ik bedoel, echt fysisch. Dat tok, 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 wat je meer letterlijk op je hoofdje kunt kloppen. Of dat je een keer kunt opwrijven. Ik bedoel, fysisch. Dus niet bij een of andere bank, bewaring en dergelijke. Dat hoor je mij dus niet zeggen. Ik bedoel echt fysisch. Palladium, platinum. Of zoals ik dat pas al allemaal vertelde, dat is waar dat het over gaat. Daar geloof ik echt dat dat het sterkste is wat ik in geloof. Said that, in 2010, he says, people are going to like this. He runs 3, 2, 1, go. People are going to like this, but cash is going to work really well for a while. I don't know how long, but it's going to work. Cash is king. Well, here's the thing. If you want to talk about really speculative woo kind of stuff, I'm of the opinion, it is my conclusion, that there's a very strong likelihood that we will have a US dollar that will be a very sound and sought after currency. All right. And so I would say get cash. The reason I say this is because I think what's going to happen is that there's going to be a regime change, and we're going to undo a great many things in our current government and reconstitute them. And I think that our treasury in the future will be reissuing a US dollar. And maybe they'll have a US digital dollar at some point. I don't know, but I'm quite certain they'll issue a physical dollar. In the meantime, cash, I think, and it would be smart on the part of this reconstituting government to go this route, would be accepted as an entree into the new currency, just the way they did it in the currency transfer in France in the 60s when they went from the old franc into the new franc. The old francs were the entree into getting your new francs. Thus, if you get cash now out of your accounts and you just stash the cash, even though it appears to be just toilet paper or wallpaper or something, because it'll soon have no even illusionary value, it will be able to be used as a circulating vehicle while they're getting the Treasury reconstituted and able to perform as it was constitutionally supposed to perform. And so during that period of time, we don't know what's going to work, but we could all decide, oh, hey, these
paper dollar Federal Reserve notes, we can just write the word constitutional on the front of them in something, present it, and everybody will agree that this will be a new constitutional dollar, and we'll all accept it until the Treasury gets around to sucking this out and replacing it. Daar contradicteer ik dus, ik begrijp wat hij bedoelt hoor, Clif, maar ik contradicteer hem er toch op van, als je dan nadenkt, de slechteriken hebben natuurlijk heel veel van die dollars, dus ze zouden bij manier van spreken ook allemaal gigantisch veel cash kunnen aanleggen, die slechteriken, en dan maken ze er allemaal, zetten ze er allemaal constitutional op, en dan zit je met hetzelfde probleem. Dus ik denk niet persoonlijk dat het zo zal gaan zoals dat Clif het hier naar voren brengt. Maar goed, ja, het is een idee van Clif natuurlijk. With their new printed constitutional dollar that is not a debt instrument entitled Federal Reserve note. So this will be like a silver certificate. This will be like an old dollar, a dollar that was backed by $20.30 in gold. Cents. Right. Right. Now here's something. Yes, correct. And here's something else. It is factual that Bix Weir is correct and that North America is just chock full of gold. We have far more gold than silver, other than Mexico, where there appears to Bix be. Weir dan zegt Bix Weir, W-E-I-R, je kunt hem ook rechtstreeks gaan volgen. Heeft ook een programma op YouTube, op Rumble of YouTube, ik weet niet meer wat dat is. Dat is een specialist in Amerika over hout en zilver, maar je volgt ook wel een paar andere dingen op in feite. Maar die Bix Weir heeft gezegd dus dat er inderdaad heel veel geld chockvol eigenlijk in Amerika is. Zou kunnen, dat weet ik niet. Mexico appears to be like the new Athenian Empire. Okay, Mexico appears to be sitting on probably one of the world's greatest silver repositories. So they will be incredibly rich as we go forward into this new future. The United States and North America, including Canada, is incredibly rich with gold. It is my supposition that gold will be the circulating lesser value metal as we go forward into the future, and that we're in a period of time that this transition between gold penultimate to silver penultimate will occur. It'll probably occur over these next few years during this great chaos that's going to be erupting from the die-off. Because imagine that, or understand that the fact that so many people are going to be dying and disabled is going to affect our ability, and is affecting our ability now, to produce goods and get things together and have a functioning society. So we will be in a period of chaos for 10 years, 18 years, something like that economically. I think only 3 or 4 for the currency. But during that period of time, we will get a new appreciation for gold, as I'm sets that we're suggesting that the government here in the United States will, reconstituting itself, will release any attempt at controlling people mining gold in the country. And so people will naturally go and do that. So it won't be like, so basically the government will incentivize it by not de-incentivizing it, if that makes sense. And we will naturally evolve into a new multiplicity of species economic system over these next few years as we eliminate the central banks. You think that, I was listening to one of your Woo broadcasts, which is very not only entertaining, but also informative. Now, do you think this thing's going to break up in May or around May? Will you talk about the breakup? Okay, so we have. Dus die verwacht de grote break-up. De break-up wil zeggen dat de Federal Reserve, dus alle centrale banken, zouden in elkaar stuiken, dat heel het systeem in elkaar stuikt en dat dus de echte chaos dan echt wel volledig zal starten. Maar goed, we gaan het dan ook weten. En we kunnen dan ook allemaal samen eraan bouwen. Maar dan weten we het ook wat er allemaal aan de hand was. Iedereen zal het dan weten. En op dat moment kun je dan ook allen samen kunnen we werken aan onze nieuwe wereld. Okay, so the numerics on the emotional, building emotional tension values in the language suggest we're going to hit a bump around March, and that will become a source of continuing problems through March and April, and will come to a conclusion in May. So that conclusion appears to be very involving for all of the people here in North America, and through us, the rest of the planet.
Okay, so it's going to be a big thing, whatever it is. I'm not really sure how to really describe what's going to appear, but it's not going to be sharp. It'll take days, if not weeks, to actually fully manifest before we can really look at it. So it wouldn't surprise me to see most of the month of May involved in the emergence of our understanding of what's going on. The majority of the language associated with the building tension language is fiscal, financial, or money focused. So will we get a new dollar? Will we get, will the bond market fall apart? Will the stock market fall apart? I think it's the bond market. Stocks are meaningless at this point. They're just... Dus je ziet ook naar een bump in maart. We gaan zien natuurlijk, maar je ziet dus vooral de bondmarket. De bondmarket is dus eigenlijk alle obligaties, eigenlijk, alle leningen die uitgeschreven zijn. Heel ons systeem is gebaseerd op schuld eigenlijk. Door de Rothschild, private banken die ons eigenlijk volledig afgezet hebben eigenlijk en slavernij bedrogen hebben eigenlijk op alle niveaus gedurende honderden en honderden jaren. En dus het is niet alleen dus de bondmarkt, het is trillions en dat is honderden triljoenen. Een triljoen is eigenlijk 1000 miljard. Dus hundreds and thousands of trillions, dat is dus eigenlijk de bondmarkt, dus de obligatiemarkt wereldwijd, is gigantisch. Maar daarnaast is het dan eigenlijk allerlei afgeleide noemen ze dat, afgeleide producten. En dat is eigenlijk zelfs niet gekend. Je gaat wel eens even horen spreken over quadrillions, dus zelfs niet meer te berekenen. Die er aanwezig is op deze de financiële markten eigenlijk, dat ze gecreëerd hebben uit niks eigenlijk, uit lucht. Zou eigenlijk zelfs niet te berekenen zijn. Dus quadrillions en zelfs een woord dat we niet kennen. Zo groot zou het zijn. Dus dat zou eigenlijk volgens Clif allemaal ploef zeggen. Dus ploef wil zeggen ploef. Dus ploef. It's a casino, so it's a fake kind of thing. You might as well be playing some sort of a video betting game in a casino. Eerst en vooral zegt de Clif zei de stopmarket, dat is niet belangrijk, dat is gewoon brouw van een casinootje, wat er gespeeld wordt en wat façadespel, maar uiteindelijk is dat niet belangrijk. Het is de bondmarkt eigenlijk, het is de echte markt eigenlijk die onderliggend zit. Dat is eigenlijk de echte markt en de afgeleiden, allerlei afgeleiden dat ze gemaakt hebben. Daar zit eigenlijk de echte markt en dat zal eigenlijk ploef doen. Ploef. In terms of there's no real value in stocks, but I believe that what we're looking at is the recognizing of the capitulation of the bond market in the way that it happened in 1932-33 in the previous depression. Now, bear in mind something here too. About 3 weeks ago, maybe 4 weeks ago now, I'd have to think about it. Yeah, about 4 weeks ago, we started getting indications that China is pulling in and focusing on it, building up their internal markets as opposed to external. Ja, nu brengt hij dat iets anders die zeer interessant is. Zegt hij ongeveer een 4-tal weken heeft China officieel duidelijk laten meemaken dat eigenlijk voor hun het New World Government gedaan is. Dat is dus zogezegd het globalisme is voor hun gedaan en ze zijn zich eigenlijk volledig aan terugplooien naar China toe om daar hun interne markt volledig te doen werken. Dat heeft natuurlijk verschillende redenen, maar de belangrijkste reden is natuurlijk dat ze aangewezen worden als zijnde een van de grote schuldigen in heel het debakkelen, in heel het, laten we zeggen, scandemic die zich voorgedaan heeft om onze economieën te sluiten. Dus Trump spreekt al van honderden triljoenen, hundreds of trillions, dat ze zouden moeten betalen alleen aan Amerika. Dus ja, wereldwijd natuurlijk wil dat zijn dat China eigenlijk verwacht dat ze zo aanzien worden als zijnde dat de rest van de wereld in oorlog is met hen. Dus ze zien zich niet meer als de machine die dan alles gaat voorzien. Maar dat gaat ook niet gebeuren door het feit dat globalisme sowieso zal wegvallen. En dat we teruggaan naar kleinere entiteiten. Dan gaan we zorgen voor onszelf in feite terug, vooral regionaal. Gaan we zorgen voor elkaar. En gaan we dus de productie terug regionaliseren, veel dichter bij huis. Dus hoe dan ook, zou een machine niet meer gebruikt worden. Dat zal sowieso wegvallen. En plus, we gaan ze aanzien als de grote vijand. Dus dat komt dus niet direct goed. De Chinezen hebben natuurlijk die fout niet gedaan. Dat is natuurlijk de CCP, maar goed,
hoe moet je dat gaan beteugelen? Je kunt niet anders dan eigenlijk China in zijn totaliteit dan daarvoor aansprakelijk stellen. Goed, we zien dat wel in de komende jaren hoe dat verder gaat, maar dat is dus hetgene die er eigenlijk aan het gebeuren is. Zegt Clif, is dus eigenlijk dat China zich eigenlijk terugtrekt, eigenlijk letterlijk terugkomt in feite naar China. Dus globalisme voor hen, hebben ze officieel gezegd, is gedaan. Exports. Thus, China has made the decision, the CCP has made the decision that China in the future won't be the source for cheap goods for the rest of the planet and may not be the source for any goods in particular categories. So we're seeing restrictions on the production of cells for lithium batteries and stuff, right? These kind of things. So they're starting to restrict what can leave the country. So they're really hardening up. I suspect it's because the CCP recognizes that they're going to be taken to task for their part in the pandemic and the die-off, and will be treating the rest of the planet as though they are at war with China, and they're now just trying to salvage their Belt and Road initiative where they can. Now that things have really gone bad in Kazakhstan. So people don't understand that Kazakhstan was a central hub for the Belt and Road Initiative. And Kazakhstan was hugely financed by the Chinese. And the current people in Kazakhstan being misunderstood by a great many people as a color revolution, which it is not, is destroying the economic input of China for like the last 8 years in that country, and there's no sign of it stopping as of this point. So it was actually the midpoint conduit between Beijing and Berlin. And so Dus volgens hem is Kazachstan in feite, dus heel die zaak is uiteraard, daar ben ik mee akkoord, dat is geen color revolution, dat is niet een revolutie die vanuit, laten we zeggen, de gewone... Nee, je zegt in feite dat het geen revolutie is die eigenlijk uitgaat vanuit, zoals dat er verwacht wordt, vanuit NATO, US, Europa, die dus aanduwt om eigenlijk de bestaande regering daarbuiten te zetten. Maar zou in feite volgens hem dan toch een echte revolutie zijn. En zou eigenlijk dus de hub die China daar gecreëerd heeft, eigenlijk volledig voor hun een verloren zaak zijn. En dus hun Belt and Initiative Road, die daardoor ging lopen naar Berlijn en zo, dat zou daarmee dus eigenlijk volledig afgekoupeerd zijn. Dat is zijn visie. Ik dacht dat het eigenlijk omgekeerd was, dat het eigenlijk wel een color revolution was, die geleid was door NATO en allemaal, om eigenlijk daar dicht bij de Russen te zitten. Hij zegt nu niet, goed ja, het is complex, het is ongelooflijk complex mensen, de puzzel. We krijgen maar enkele stukjes. Dus het kan zowel zijn dat Clif gelijk heeft, het kan zowel zijn dat ik, alhoewel, voor mij hoeft dat niet dat ik gelijk heb. Het komt erop neer in feite dat als je bekijkt dat de NATO zou het aangestuurd hebben, het volk, komt het erop neer dat ze dus inderdaad, Kazachstan is een gigantisch groot grondgebied naast Rusland. Dus ze hebben dan Oekraïne, dat ze in dat Kazachstan kunnen ze daar een tweede opening doen van vijandschap. Dat was wat ik dacht dat juist was. Dus een gewone revolutie is sowieso niet in mijn ogen. Alhoewel, ja, nee. Volgens Clif is het dus wel een gewone revolutie van het volk eigenlijk. Die dus eigenlijk, maar goed, dat zal dan waarschijnlijk door de alliantie geleid zijn, die revolutie, denk ik. Die dan zorgt dat China daar buiten gezet is. Maar goed, het is complex, mensen. Ik ga er geen oordeel over vellen. Ik ga geen conclusie maken. We luisteren verder. Dus Kazachstan was waar het gebleven was. China going to do? And there's huge ramifications for all of this, for all of our social orders and for the currencies that are involved, because we're now witnessing simultaneous increase in inflation, but also deflationary events as wealth is destroyed and investments are destroyed in this giant social upheaval that is only just now started. Dus ja, dat is belangrijk. Daar wil ik toch een keer iets over zeggen, waar ik inderdaad ook mee akkoord ben met hem. Zegt hij zal inflatie en deflatie zijn terzelfde tijd. Hoe dat ik zie in feite is een hyperinflatie. En normaal bestaat er een woord dat noemt stagflatie. Stagflatie wil eigenlijk stagnatie van de economie gekoppeld aan inflatie. Dus ik zie inderdaad stagnatie van de economie. Daar moet je niet voor heel slim zijn om dat inderdaad te zien.
maar gekoppeld niet aan gewone inflatie, maar aan hyperinflatie. Wat wil dat dus eigenlijk zeggen? Dat bepaalde zaken door de stagnatie gaan er toch heel wat zaken eigenlijk, van waarde eigenlijk, hun waarde voor een stuk verliezen. Ik denk bijvoorbeeld aan immobiliën. Zou wel een keer kunnen dat er daar een slag in gebeurt. Dat is bijvoorbeeld in 2008 gebeurd. Dat is ook dus duidelijk met de stagnatie. En met uiteraard inflatie. En daar heb je dus de immobiliën wereldwijd in heel veel, laten we zeggen, regionen, heb je zien naar beneden vallen. Als we kijken maar naar Spanje, daar was er nog 10% over van de waarde van de gebouwen. Ja, bepaalde mensen die daar geld hebben, ik niet. Maar goed, ja, het is veel moet ik daarvoor geld hebben om het te analyseren. Hebben dan inderdaad hele goedkope zaken kunnen kopen in Spanje, die ondertussen, ja, wel weer, maar die ondertussen nu eerstdaags volgens mij weer gaan in elkaar ploefen. Dus dat is die stagnatie, zorgt in feite dat er een aantal zaken van waarde, dat de mensen niet aan dat geld geraken in feite. De banken zullen ook voor een groot deel proef doen. Dus dat geldsysteem, dat leensysteem zal daar voor een stuk niet meer lopen zoals dat nu loopt. Dus daardoor ga je in feite een tijdelijke stagnatie en dus inderdaad een deflatie zien van een aantal waardezaken die heel veel geld kosten dat de mensen niet gaan kunnen kopen. Dus daardoor gaat die kostprijs, die prijs voor te verkopen, gaan moeten naar beneden gaan, voor inderdaad nog kopers te vinden. Maar aan de andere kant is er dus een hyperinflatie van dus allerlei zaken, zoals voeding, petroleum, noem maar op in feite. Dus je zit met een hyperinflatie. En zo'n woord die niet bestaat, maar goed, dat is iets dat ik hier nu voor jullie uitgevonden heb. Dus daar gaan we naartoe volgens mij. So yeah, inflation. En ik bedoel niet binnen jaren, nee, ik bedoel binnen maanden. Deflation at the same time, which is bizarre. Exactly so. So we have them inflating the currency because they must. Because the minute that they stop inflating the petrodollar, it dies 100%. As long as they keep inflating it, keep producing it, keeping it flowing through the system, there is the illusion that the system is functioning. The petrodollar is the glue to all of these other financial systems and non-financial systems, and they don't want that glue to come undone. But the flow that they are pumping through the system of these new dollars has no value, and at the peripheral edges of the system, we're seeing actual destruction of real wealth in the form of buildings and trains and all of these kind of things, and machinery and things in the process of this revolt. I'm going to get into this because I want to get your take on this. The Fed is like, they're out. We want to raise interest rates a half a point. They can either, produce a ton of money, which you're saying they're going to have to. And a lot of other people, a lot of other smart money managers, Ed Doe, Schiff, multiple. Jeremy Grantham is worried. He thinks the whole stock market is going to crash. But you're saying, so is the Fed serious when they say when they want to fight inflation? Are they serious or are they just blowing smoke? No. Ja, dat weten jullie al lang, mensen. Dus volgens mij komt er dus een gigantische beurscrash. Dat zal ook geen, dat is niet over jaren dat ik spreek. Het zal relatief snel voor onze deur staan. Dus een grote beurscrash. Zeer groot. Ik bedoel niet 20%. Echt zeer groot. They know they're dying. The Fed is a criminal enterprise. They've been running on they take interest on every dollar they loan to us, and they create the dollars out of nothing. It's a scam. The scam has run its course. They can't keep going. This is just all mouthing. I never pay any attention to anything that they say. Watch what they do, because they're scrambling to keep the structure alive. Now, in the 1920s, there was this real smart Frenchman named Jean Baudrillard. Baudrillard analyzed extensively all the economic systems in this postmodernist movement and came to the conclusion that communism was absolute bullshit, wasn't ever going anywhere. And so the postmodernists hated him because they were all basically leftists and socialists, and they ostracized him. But one of the things that he really astutely recognized was that we were living in a world that was a system of systems, where each new system that came on in the creation, whatever it was, cryptos or train handling systems or anything, glommed on to the existing systems and made them part of our system of systems as we went forward. But underlying all of this
was essentially the one system that we can't really mess with, that we can't create illusionary, the way all the other systems are created of whole cloth, so to speak. And this was the financial system. And so he said that ultimately it would be the financial system as a glue to the system of systems that would bring this whole thing down. And he pegged it about 1980, so he wasn't that far off, right? I think maybe he lived until that long. Maybe I'm uncertain of the age that he died, but he may have lived to see that his prediction failed, but that we were right on track for the actual things manifesting. They were just a little slower than he'd anticipated. And so now we're at that point where the financial system glue is coming undone, and that's why all these other systems are failing. But this point was designed. So the powers that be knew that in 2027, the U.S. Retirement systems completely, Social Security, 401ks, everything would be 100% bankrupt in 2027 with no purchasing power whatsoever and not able to feed anybody or do anything. And so the powers that be had a real problem. They recognized this, I think, maybe in the early 2000s, that it was going to occur in 2027. And so they've been making plans, and their plans were to eliminate all the people that make claims on the Social Security system. They had many different ways. Nu brengt hij hier iets naar voren, maar dat is nu typisch Amerikaans, maar ik denk dat je dat wel kunt doortrekken in de rest van de wereld, of toch in grote gedeelten van de wereld. Zegt hij, rond de jaren 2000 zijn ze tot de constatatie gekomen dat eigenlijk in 2027, dus in de US, alle pensioensfondsen, alle pensioensystemen, sociale zekerheidssystemen, noem maar op, eigenlijk allemaal volledig failliet gingen zijn. Dus met andere woorden, wisten ze ook dat ze dus moesten starten met een depopulatiesysteem. En dus eigenlijk de mensen die gingen genieten of genoten eigenlijk van het systeem waar dat ze eigenlijk voor mee geholpen hadden en mee betaald hebben in feite, moesten dus eigenlijk letterlijk te spijtig voor te zeggen op die manier om zeep geholpen worden. Dus daar, eigenlijk kan je dat bekijkt, zijn ze daar mee bezig of zijn ze, zijn ze dat aan het proberen? Nee, gelukkig voor ons zijn er heel veel zaken gebeurd de laatste 4-5 jaar met Trump en de alliantie en hebben ze ons kunnen redden en anders was het inderdaad met ons gedaan. Doing that through war, et cetera, none of them worked, were allowed to work, and so they came to the point of the pandemic, and they were attempting to do it with a pandemic, but it's all about the money. It's not that there's too many useless eaters, there's too many useless eaters that have bought into their phony system, and their phony system is going to crash, and they don't want those useless eaters to try and come and eat them. And that's really where it comes down to. And so this is why we're living in these times, and why we're living through this is because these individuals decided that there was no way, because they're not very smart, they decided there was no way we could get out of this economic mess that we find ourselves in. There was no way to put value back into the currency, all right? And so their way to deal with it was to eliminate those people that would have a claim in the form of a treasury note, a debt instrument, a claim on the treasury. Therefore, there wouldn't be the number of claimants. Therefore, the whole system could be perpetuated for as long as they wanted to go. And they used to use wars. They couldn't do it with wars for a number of different reasons, including climate change. And so they chose to do it with a pandemic, but they couldn't pull it off, and now we're here. I still think that I know of two people that were of a cousin and a neighbor to my mother-in-law who were to take the shots and they died. Either that or COVID killed them. They took them to the hospital and they murdered them. And both of them died in the hospital. But that's just two. I mean, you multiply that by all the people. Ik ken zelf 2 mensen, ik spreek weer over iets anders. Ik ken 2 mensen, zegt hij, dus een cousin van hem, dus een nicht. En dan de buurvrouw blijkbaar, die dus allebei naar het hospitaal gebracht zijn met COVID of door de inentingen in feite. Hij zegt, in Amerika gebeurt dat echt wel, dat is echt wel zeer gevaarlijk voor dan naar het hospitaal te gaan. En dan ze worden daar gigantisch betaald als mensen als mensen overlijden met COVID, dat ze tot $100,000 krijgen.
Dus ja, dat is natuurlijk een initiatief voor mensen te vermoorden natuurlijk. En dan worden inderdaad de mensen vermoord eigenlijk letterlijk. Ze worden naar een desselier gebracht, ze worden aan de ventilator gelegd natuurlijk, wat dat in feite per definitie een moordsysteem is. Als het, ja, dat is meestal je laatste dagen dat je eraan doorbrengt. Het kan niet zijn dat er heel sterke mensen daar toch nog uit geraken, maar de meeste blijven daarin. Dus het komt erop neer in feite dat die 2 mensen dus overleden zijn, zegt hij. Hij zegt, dat zijn er maar 2 dat ik ken, maar trek dat een keer door, extrapoleert dat een keer natuurlijk, dan ja, kom je tot andere zaken. That they have extinguished. I mean, I know, yeah, I know 9. You know, a friend of mine has his mother in the nursing home, and he tells me, he says, Clif zei, ik ken er 2, ik ken er 9, zegt hij. 9 gevallen dat hij direct kent. There's like 50 people in there, and I hired somebody who was on vacation to go over to see my mother. I said yes, and he said she was there before pandemic, so it was about a year later, and she said she was there for 8 hours a day. I hired her, and she says, you know, she called me and told me, says, hey, I want to tell you, you know, I was here for 8 hours a day for a year taking care of so and so, you know, down the hall from your mother. And I said yes, and he said, and she told me, she said, listen, there was probably 50 people there. And the only 2, there's only 3 people I recognize. He says, my friend's mother and 2 other people. All of them are gone. Yeah. I mean, that's, well, with a nursing home though, Greg, that's not unusual. In what the year? Average, yeah, but see, the average is 7 months in a nursing home. Oh, I didn't know that. Okay, so we got to look at it that way. But here's the thing. The actuaries are accurate. We're having insurance companies start balking at the huge amounts of payoff. The insurance companies are in real bind because they're in the supposed dollar management business, and the dollar is dying, and yet they still have to do payoffs, and so they're starting to do anything they can to get out of the system, the bind that they find themselves in. This will continue, it'll get worse. We may have to get to the point where we have some kind of or socially accepted approach to this, that we sort of bail out the insurance companies so that individuals can be covered because the system itself is breaking down. I don't know how fast it will go that way, but there are options. This is not so I'm not being arrogant, I'm just simply being confident, right? And my confidence tells me that I can see 3 different methods, which I won't go into because of we're not going to get into details, but I can see 3 different approaches to going forward from where we are with our existing financial system and building in a way to get value back into the currency. All right. And so there are approaches to this. These people, I think, are very limited in their mental capacity, couldn't see any way to think their way out of the problem except for this horrific approach. And being idiots and psychopaths and sociopaths, they took this just terrible approach, and now we're here. And in my opinion, we're going to have a bunch of adults come in and clean up the mess. This will be, as I was saying, a 10 or longer year period of time that we'll go through this cleanup. Well, in 2022, talk election. Ik ga het hierbij laten. Dus je ziet, we zitten nu aan minuut 45 van het gesprek. Ze gaan ongeveer door naar 1 uur en 5 minuten. Dus nog ongeveer een 20-tal minuten. En dan nog wat, ja, waar kun je vinden, Clif en zo verder. Dus zoals altijd zal dus het originele dan dus onderaan staan. Maar je gaat nog verder over crypto gaan en over andere dingen die zeker en vast interessant kunnen zijn voor jullie. Maar ik heb een boodschap gebracht naar jullie vandaag, wat ik eigenlijk echt wilde brengen. Ik ga nog proberen, ja, misschien niet meer vandaag, want we zijn toch al 5:30 nu op maandag 24 januari. Maar goed, dus misschien in de volgende dagen probeer ik terug een andere functies te zien wat me voel. Naar jullie te brengen met andere boodschappen of andere zaken dat ik eigenlijk wil highlighten bij jullie. We gaan het schermpje stoppen. Dank u wel, beste en beste en lieve vriendinnen en vrienden.
Beste dappere leeuwinnen en leeuwen, ik zeg dat altijd graag. Ik zie jullie ook zo als zeer dapper en zeer wakker. Dat jullie inderdaad de tijd pakken om toch, ja, we gaan toch dieper. We zitten niet zomaar het gelijk wat naar voren te brengen. We proberen toch echt wel dieper te graven in wat er eigenlijk echt gebeurt achteraf. We moeten ook soms tot de conclusies komen dat het zeer complex is, dat we soms ook geen conclusie mogen of kunnen maken. Ik denk dat dat ook zal zijn over een aantal mensen, dat we conclusies proberen te maken, maar dat toch zal blijken dat ze misschien voor de alliantie werken en andere zaken. Dus kortom mensen, ik dank jullie weer dat je hier geweest was om te luisteren naar zieke Gino. Oh, jongens, toch, het is niet te geloven. Altijd maar ziek worden. Daar ook natuurlijk die protestmars van. Ik heb gelukkig de protestmars met Hans kunnen meemaken in Brugge. Ik ben natuurlijk een Bruggeling, dus voor mij is dat... ik heb ze dus alle 3 al kunnen meemaken in Brugge. Dat is voor mij natuurlijk ongelooflijk belangrijk. Maar ja, goed, daarom krijg ik nu die slag. En heb ik dus gisteren niet kunnen meegaan. Want dan natuurlijk, ik noemde het altijd mijn klein Berlijntje. We waren in Berlijn meegekomen met onze groep was in augustus, denk ik, of september van 2020 waren we daar met, ja, denk ik 3-4 miljoen mensen. Nee, fantastisch. Maar goed, er komen er nog andere mogelijke kleine Berlijntjes misschien in België. Hopelijk gaan we naar veel grotere cijfers nog. En is dat misschien wat warmer en kan ik dat misschien dan toch meedoen. Dank u wel, mijn lieve vriendinnen en vrienden. Tot het volgende filmpje. Vergeet niet te delen, mensen. Veel delen. Veel, zou ik gaan zeggen, veel rumbeltjes plaatsen, duimpjes en andere zaken. Delen met andere mensen. En natuurlijk subscriben, onderschrijven, zodat je ingelicht wordt via mail dat er nieuwe filmpjes zijn van mij. Doe het anders, het is mij ook goed. Dus ik zie dat Rumble ook probeert naar live systemen te gaan. Ik ga dat een keer meer proberen uit te zoeken. Misschien is er daar geen zo'n minimum voorzien zoals bij YouTube, dat je er moet minimum 1000 hebben. Ik wil nog altijd naar die live gaan met jullie, omdat ik dan direct de vragen kan krijgen via het commentaar en dat ik dan direct ja, echt weet wat dat met waar jullie bezig zijn en bepaalde zaken misschien direct kan beantwoorden. Ook is het altijd interessant, vergeet dat niet. Je krijgt ook altijd het mailadres van ons mee bij onderaan het filmpje in feite. En het is ook altijd interessant dat je ofwel een commentaar brengt, maar ook bijvoorbeeld een vraag. Dat je zegt, ja, Gino, zou ik hier willen dieper kijken op dat en zou je dat een keer willen behandelen. Dat is voor mij dan natuurlijk super interessant. Dan voel ik me enorm gedreven natuurlijk. Als ik ga, bepaalde dingen gaat misschien zeggen, oei, daar ga ik niet aan beginnen, want dat is niet echt hetgene dat ik ken of dat ik bereid ben om dieper in te gaan in dat holleke bijvoorbeeld. Maar doe dat maar gerust. Stuur dan ons protonmail van Friends for Truth. En ik zal dat dan zeker proberen te behandelen, mensen. Dus dat is misschien ook een nieuwe methode dat ik nog nooit naar voren gebracht heb. Dus stuur wat dat jullie eventueel onderwerpen dat jullie echt zouden willen behandeld zien. En dan kijk ik of dat kan behandelen. Kan ik het niet behandelen, dan ga ik antwoorden naar jou via Proton dat ik het niet kan behandelen. Oké? Allee, tot het volgende filmpje. Dank u. Dag.